Afgelopen weekend vond er een bijzondere expositie plaats in de Sint-Anna-kapel. 8 kunstenaars exposeerden 2 dagen lang, gezamenlijk onder de naam... Kijk, kunst in de kapel. Maar in de toekomst zou het ook gewoon kunst in de keuken, kunst in de kelder kunnen worden. De kracht van Kik is dat we allemaal anders bezig zijn, allemaal onze eigen interesses hebben en dat we, denken we, een mooi samenspel kunnen maken. Of laten zien dan. Het idee werd vorig jaar geboren. Wij hebben vorig jaar meegedaan met Scheid aan de Grens en dat wordt 1 keer in de 2 jaar georganiseerd. En wij wilden eigenlijk met een groepje apart nog eens een keer een expositie organiseren. En toen vonden wij deze locatie heel passend en dat kwam ook allemaal goed uit met de thema's bij elkaar. En daarom hebben wij eigenlijk gekozen om nog een keer te exposeren. Het is in een iets andere samenstelling dan bij Scheid aan de Grens. En het zou best kunnen zijn dat het volgend jaar bij Scheid aan de Grens weer een andere samenstelling is. Maar eigenlijk hebben we allemaal het doel en dat is gewoon wat we uit willen dragen, ook laten zien aan het publiek. En, nou. Volgens de kunstenaars is in aanraking komen met kunst zeer belangrijk. Ik denk dat je er heel veel van leert. Je kunt je eigen gedachten daarmee hebben, maar je wordt er ook denk ik zelf door gestimuleerd om misschien ook eens wat te gaan proberen. Ik denk dat het heel goed is. Ja. En hebben jullie nog wensen als kunstenaars? Nou, dat die goed bezocht wordt, de expositie. Want ja, het is gewoon leuk als er mensen komen kijken natuurlijk. Ja, het is gewoon leuk als je belangstelling krijgt en dat je daar ook weer belangstelling aan overhoudt voor het volgende. Ja. En, maar ja, we zijn allemaal zo gedreven dat we toch doorgaan. Ook al is er minder belangstelling. Dan komt er niemand. Oké, ja, dankjewel.